after I received the news, Malia walked in and said, Daddy, you won the Nobel Peace Prize, and it is Bo's birthday. It's good to have kids to keep things in perspective. Al dat er een Nobelprijs voor de sport was, en meer in het bijzonder voetbal, en u zat in de jury, wie zou hem krijgen? Nou, de eerste die nu bij me opkomt, maar dat heeft te maken met een boek die ik gisteren gekregen heb van deze jongeman, is Maarten van der Weijden. De Nederlandse lange afstandszwemmer. Ja, die Olympisch kampioen is geworden en die zijn sport op een geweldige manier gerepresenteerd heeft. En dat is eigenlijk hetzelfde wat ik zeg van Barack Obama. Hij brengt een gevoel over dat geweldig is voor de sport. Doorzettingskracht, presentatie. Maar, het raakt u, hè, zo te zien? Ja, ik vind dat heel mooi om dat te zien. De Puttense moordzaakdag natuurlijk. D-Day, de dag van de uitspraak natuurlijk. Is dat een dag van zenuwen? Ja, dat is absoluut nog een dag van zenuwen. Maar uiteindelijk is het precies zo gelopen als ik dacht dat het moest lopen. Ja. Ik denk dat je wel kan zeggen dat dit de zaak van mijn leven is. Ik heb hier jaren aan gespendeerd. Herman Dubois en Wilco Fiets zijn hier. De twee die destijds zijn vrijgesproken. Voor wie het natuurlijk ook een heugelijke dag was. Rechters zijn natuurlijk onafhankelijk. Maar die zijn wel op het verkeerde been gezet door het werk van de recherche en ook van het Openbaar Ministerie. En ik heb in al mijn tientallen uitzendingen, denk ik, afdoende aangetoond dat er niet alleen vergissingen zijn gemaakt, maar dat er ook op een ongelofelijke manier gemanipuleerd is. Het is dus heel terecht dat zij excuses krijgen van de minister van Justitie. Ik heb echt last ondervonden. Ik heb bijvoorbeeld tussendoor nog eens een baan proberen te zoeken, maar niemand durft het aan. De zaak is zo beladen dat bazen je echt op afstand houden. Mevrouw Potsch, uw man zit in een Spaanse cel. Die is gearresteerd in Valencia, toen hij daar als piloot aankwam, met u erin, daarover straks meer. En hij is in afwachting van een uitleveringsverzoek door Argentinië aan Spanje. Heeft uw man ooit die vluchten gemaakt? Nee. Mijn man heeft nooit die soort vliegtuigen gevlogen. Het rare is dat hij de verdachtmaking op zichzelf heeft gebracht, volgens de verhalen, door ergens tijdens een bijeenkomst met andere Transavia-piloten te praten over zijn vermeende rol in dat regime. Ik heb wel van meneer Pot zelf gehoord dat, zoals gebruikelijk, veel crewleden een aardige slok op hadden. Ik houd het erop, en dat is ook de visie van meneer en mevrouw Potsch, dat er sprake is van een verkeerde interpretatie van wat daar gezegd is. Dan zou die toch in Nederland vervolgd kunnen worden? Dat had ook gekund en dat ga ik ook beijveren. Ik vind maar dat waarom hebben ze dan die omweg naar Valencia gemaakt? Die speculaties zijn Nederland die dat niet wilde, om politieke redenen die verband houden met de positie van het Koningshuis. Meneer Sorregeta, zijn geschiedenis, die wil men hier zo min mogelijk oprakelen. U bent de beste trainer van Nederland, gemeten naar bokalen, prijzen, noem maar op. Is dat nou omdat die andere trainers zo slecht zijn, of bent u zo goed? Ik denk wel dat je enigszins talent moet hebben in leiderschap. En ik denk wel dat er gedeeltes zijn aangeboren, daar geloof ik wel in. Dit zijn beelden uit FC Antwerpen. Hoe zijn de mogelijkheden bij Ajax voor de jongeren? De mogelijkheden, ja, die zijn erg beperkt. Tenminste, je speelt eerst in het B-team. En er kwamen ook natuurlijk teleurgestelde eerste elftal spelers kwamen in terug. En die situatie was niet erg gunstig in Ajax zelf. Maar nu is er een nieuwe competitie in Nederland ingeschakeld. En die is waarschijnlijk voor de jeugd verbeterd. Omdat je dan alleen maar met jongeren mag spelen. 2003 heb ik met heel veel medewerkers het masterplan geschreven. En wat ik toen zei, heb ik proberen in te voeren. Met Van Gaal won Ajax al de UEFA-beker, het won de KNVB-beker. Dat was in het jaar dat mijn vrouw overleed. Dus dat was een heel speciaal kampioenschap. Dat heeft mijn vrouw niet mogen meemaken. Maar heeft u, toen uw vrouw zo ziek was, overwogen om al of niet tijdelijk het ambt neer te leggen? Ja, dat heb ik overwogen. En mijn dochter heeft toch in dat eerste jaren heel veel problemen gehad om dat leed te verwerken.
Dus achteraf kan je zeggen, ja, het was wel heel kort door de bocht om na een overleg door te gaan. Bedoelt u daarmee dat u, als u nu hoort dat uw dochter daar toch achteraf moeite mee had, dat u dan misschien een andere beslissing had moeten nemen? Ja, natuurlijk. Dus de essentie van die 2 boeken is dat ik geloof in het totale mensprincipe. Dat behelst eigenlijk elk facet van omgaan met mensen. En dat belangrijkste is dat je verdiept in die andere mens. Want jij wil als trainer een boodschap overbrengen. En jij kan niet als trainer het zo opleggen. Het moet door de spelers zelf gewild worden.